Op deze superwaasje hebben Joen en vannacht toch nog een aantal buien. Soms met tongers zelfs nog. En het meeste wetter valt denk ik in het oostelijke pad van de provincie. Maar het kunnen nog wel een paar pittige buien wezen. En verder is het Joen nog warm, maar zo'n 20 of 21 graden. En er is nog altijd net volle wind. Vannacht wordt het zo'n 17 graden. Ik weer een warme nacht, maar vooral letter het droege waar. En dan moet nu daar. Wel het een dag met bewolking, een dag met zinnen. Maar ik en daar misschien nog wel een enkele bui of een buiken. Maar meer zal het net wezen. En de temperaturen zullen er nog altijd wezen. Zijn 22, 23 graden op de eiland. Zijn 24, misschien nog wel 24 graden via de provincie. En dan hebben we het nog altijd nog een flink warme simmerdag. De wind is mooi wat beter. En die is matig. En die komt uit het, steeds maar westen en zuidwesten. En dat betekent voor de scootjes dat er goed schild worden kan. En door zielbare sprutsen, we zullen fruit zijn. Allereerst, vrijt. Het lijkt de meeste of heel dal droege dag te worden. Hoe daar dan? Mijn temperatuur, ik denk zo, om er bij de 21, 22 graden heen, misschien hier en daar nog wel een graad hoger. En de wind wordt matig, misschien wel vrij krachtig. En sneeuw, ik een matige wind. Misschien ik nog wel eens even vrij krachtig. En we hebben het sneeuw, hoe daar ik hoor, droeg waar. Sneeuw, een paar buien, maar ik de zinnen erbij en de temperaturen gaan in het weekend weer om naar de 20 of 21 graden. Nou ja, dan zucht het er voor het ziel aardig uit. En de simmer, het wordt wat wisselvalliger. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.